Alle kinderen in de klas hebben hier aan meegewerkt, aan wat we nu gaan presenteren. We hebben met elkaar gepraat over de Tweede Wereldoorlog, vooral over de tegenstellingen van toen en nu en hoe rijk wij zijn in hoe wij nu met elkaar mogen leven. En de kinderen hebben daarover gewerkt. Zijn ze er al flink mee bezig geweest en nou, we willen u graag een aantal dingen laten zien en daarover vertellen. Dus gaat Tamar op de saxofoon een lied spelen. Toen moesten we een bon geven voor eten. Nu mogen we zelf bepalen wat we kopen. Toen was je niet veilig. Nu mag je gaan en staan waar je wil. Toen ik thuis kwam, lag er een brief op de deurmat. Met daarin een oproep om in een werkkamp in Duitsland te gaan werken. Vandaag herdenken wij de oorlogsslachtoffers, waaronder onze mannen uit Staphorst. Maar ook denk ik terug aan de wanhopige mensen die achterbleven. De impact die de oorlog vaak een leven lang heeft gehad op de achterblijvende ouders, de echtgenoten, maar ook de kinderen. Een van die kinderen ben ik. Welk geloof en welke nationaliteit dan ook.